Wij zijn Isabel Corne, Gaal Ortega, Erika de Soop en Helene Callens uit 3 BACO WPL. Wij kozen voor de bachelorproef meervoudige intelligentie of diversiteit. meer bepaald over meervoudige intelligentie. En dat wil eigenlijk zeggen dat wij allemaal op onze manier knap zijn in dingen. En onze zwaktes zetten wij dan om in sterktes. wij hebben eigenlijk gekozen voor diversiteit, meervoudige intelligentie, omdat het ons het interessantste leek tussen de verschillende opties die we hadden. Wij werkten onze bachelorproef uit aan de hand van de intelligenties natuurlijk. En wij kozen natuurknap als een koepel, omdat wij eigenlijk zelf niet zo knap zijn in de natuur. En omdat hier wel bijna de helft van de kinderen op de buiten wonen en een boerderij hebben thuis. Dus de meeste kinderen zijn eigenlijk echt wel natuurknap en we kunnen daar ook veel uit leren. Ja. Dus we nemen altijd natuur als ons koepel voor de activiteiten en daaruit laten we dan andere intelligenties uitvloeien. Het moeilijkste aan bachelorproef vonden we eigenlijk de start. We wisten niet goed wat meervoudige intelligentie was. En na een literatuurstudie zijn we er dan toch uiteindelijk in geslaagd om een visietekst te schrijven, maar dat was eigenlijk niet zo makkelijk. Wat er ook heel moeilijk was, was het combineren van de verschillende trajecten. We hebben allemaal, Helene, Erika en Isabel hadden gekozen voor buitengewoon onderwijs. Ik koos voor voortraject lager, waardoor dat de datums verschillen van de opdrachten, de examens die moeten afgelegd worden. Dus moet je eigenlijk allemaal datums zoeken die voor iedereen goed zijn, om te kunnen afspreken voor het eindwerk. Maar eigenlijk is de stage het leukste deel van de bachelorproef. We zijn nu 2 dagen bezig en het is eigenlijk al super tof geweest met de kleuters. We krijgen heel veel positieve reacties van de leerkrachten en eigenlijk is waarom we het doen eigenlijk. Ja, maar ik denk ook wel dat we allemaal blij zijn dat we diversiteit gekozen hebben. Het is wel het interessantste om intelligenties in de kleuterklassen in te bakenen.